Het opvallende nieuwe collectiecentrum is een wetenschappelijk initiatief van het Fries Museum, Tresor, Natuurmuseum Friesland, het Fries Skipvaartmuseum en het Fries Landbouwmuseum. Zij bewaren ten haar schatten in dit goed beveiligde gebouw. Uw camera mij zelfs op de dag van de officiële opening net in het gebouw komen. Een handleiding op video van hoe je hier binnen en buiten komt lijkt ons niet zo'n goed idee. Dit is de schatkamer van Friesland. Wij bewaren hier het erfgoed van de hele provincie in principe voor de eeuwigheid. Dus wij willen dat ook graag in de nabije toekomst zo houden. Collectiecentrum Friesland is als eerste van Nederland bouwd nevens een Deens concept. Met een stabiel klimaat, zonder dure airco's of technische installaties. Als je een grot binnen gaat, dan is het zomers en 's winters, blijft dat een soort van gelijkmatig klimaat. Nou, feitelijk wat wij gemaakt hebben is eigenlijk een doos die heel erg goed geïsoleerd is, als ware het een grot. Met ook heel veel massa van beton. En dat is een doos boven de grond van beton, met de grond niet geïsoleerd, maar de doos helemaal goed geïsoleerd. En daardoor eigenlijk geen lucht van buiten. En daardoor krijg je binnenin, ik zou maar zeggen, een temperatuur die een beetje wisselt met de seizoenen. Ook de vochtigheid wisselt een beetje met de seizoenen. Maar dat kan helemaal prima om de collectie te bewaren. De koelte komt van de dunne bodem. En het behoud van de koelte komt van die dikke constructie eromheen. In het gebouw staan de collecties van de 4 deelnemende musea troch elkaar hinnen. Het uitpakken is nog lang net klaar. Nevens verwachting stiet aan het eind van het jaar het goed van Tresor en de 4 musea dwarsem en veilig te plak.